Arie Alberts begint goed als zijn werk als burgemeester van de nieuwe fusiegemeente de Frieske Marne. Alberts is benoemd als waarnemend burgemeester en heeft zijn eigen sissen maar hij deze dagen gelijk vol onder de bak. Zo wordt goed het nieuwe college van de Frieske Marne installeren. Ik de nieuwe gemeenteraden van Ljouwert en het Jereveen beginnen goed. De N350 tussen Ljouwert en Holwert is bij Verwert Oudsletten na een ongeluk. Er binnen nevens de politie 3 auto's bij belutsen. 1 persoon rekken bekniepen. 2 oren binnen op het plak van het ongeluk naast in een ambulance. Hoe de verwonding is nog niet bekend. Groothandel Sligro, met vestiging in Drachten en Ljouwert, het in 2013 een hogere omzet hellen als een jaar eerder. De omzet is omheen gegaan met 1,3% en komt uit op 2,5 miljard euro. De foodservice van Sligro heeft het beste presteerd. Wordt de omzet in december leger als Sligro verwachtte hier. Joen en vannacht opklarings, het wordt 6 graden en de Zuidewien helpt on onthut. Morgen geregeld ruim, maar ik wil droge periodes en het wordt een gratis 10. De Zuidwestenwien is hut onstwarmig.